Hello, today is the 24th of March 2024, is that right, Fred? That's right, Fred. And we're here in the stables and we will have a live concert in a minute from BJ Baatmans. And he's sitting next to me. And BJ, what can you tell us? Right, said Fred, I was just thinking of that. I'm a singer-songwriter, a guitar player, maybe that's how I started, and I produce records. I've been doing this now for about 44 years. Ooh. And during the first couple of years I was more or less mostly the guitar player in bands, but I always wrote songs for bands, and it was a bit frustrating that I always had to find other people to sing them for me. And so after I was like 32, 33 years old, I started singing my own songs. So that's just recent. That's pretty recent, you can say that, yeah. And then I became a singer-songwriter. I didn't know the term before that. I didn't know what it meant, but that's basically what I do. Okay, yeah. So you're a singer now. Originally, you're not a singer. No, I used to sing as a kid, and when my voice broke, I developed like a asthmatic bronchitis, and I had some issues with my throat, so I didn't sing for a long time. And then later I figured out if you write songs and you write lyrics, then it makes sense to try to sing them yourself, and I was listening to singers all the time. So that was a bit of a late choice. Maybe I'm a little late bloomer in that sense. Yeah. Well, what I think is it doesn't matter if you sing correctly or if you sing like a soprano or whatever, it's the way you bring your songs over. It's my stories that I want to bring across. Yeah, and probably I'm the best guy to do that. Yeah. And but you also want to have songs that sort of resonate with other people. So you try to write stuff that it's not only about yourself. It is in the it starts like that, but initially, but then after that, it should sort of be for a bit larger audience. Anyway, that's the reason I'm here, because there's actually people that like to listen to it. Absolutely. So, people are coming in now, so we're looking forward to your concert. Thank you. Especially myself. Yeah, great. Because I'm a great fan of you. Thanks. And it's very nice you're here. And it's a fantastic venue. It's one of the very nicest places you can play. And we're looking forward to your concert. Great. Thank you, BJ. Thank you. Soaking streets of Thundertown, lightning strikes the blue light, searching for a place to hide, found my way inside. I turn away, outplay the back, right to left, and just like that, subtle fate, surprise and act, shoot it, bang, one goal ahead, I'm back again. To score a million seller and a thousand diddly chops. The timing's right, couldn't be better, and it took me to the top. I just can't stop. Somewhere in this theater, I found a place to sleep. Down in the backseat, dreaming of the blues I made my home. Sweating out a nightmare, I ain't living on Elm Street. But now and then, this fantasy, that right up the screen, and what a scene. I'm breathing in Pacific, sails that dance to rock, way beyond the ocean, island in the sun, our hairy sun.
hollow tree, he lets the fame through a bin of garbage can. Wash my mouth of gray, what a crying shame. Somewhere in this theater I found a place to sleep, down in the back seat, dreaming of the blues I made my home. Of the blues made my home. Here's Mel, Hug, and Robert. Guess they fell in love again. Must have been a dozen times. Never fails to end and start again. Somewhere in this theater found a place to sleep, down in the back seat, dreaming of the blues I made my home. Down in the back seat, dreaming of the blues. Somewhere in this theater, found a place to sleep, down in the back seat, dreaming of the blues I made my home. In the back seat, dreaming of the blues I made my home. Dreaming of the blues I made my home. Ik ben in mijn ietsje meer volume hebben voor de zang. Ik ga beloven dat ik zachter ga zingen. Ik ben de afgelopen maand, ben ik, ja, dat is beter. Ben ik in mijn verleden gedoken als liedjesmaker. Eigenlijk omdat ik een nieuwe plaat had gemaakt, Ghost Rider. En tijdens het schrijven van die plaat was ik ondertussen ook allerlei archieven aan het opruimen in mijn huis, oude teksten. En ik kwam tegen dat ik eigenlijk vanaf mijn 12e, 13e. Eindeloos lang altijd aan het schrijven ben geweest. En ik vond geen alle schriftjes, alle proefwerken van school, alle stenseltjes van het jongerencentrum, kladblokjes, bierviltjes, op boterhammenzakjes, op singelhoestenzakjes. Overal zag ik, vond ik stukken tekst en aantekeningen en dingen die in liedjes zijn beland. En het heeft... Toen ik vanaf die tijd, het heeft geduurd tot mijn 30ste voor ik ze zelf ging zingen. En mijn eerste soloalbum, zeg maar, kwam uit in 1998. Maar daarvoor had ik al liedjes geschreven voor bandjes en teksten gemaakt. Maar ik durfde ze zelf eigenlijk nooit te brengen. En dat ben ik op een gegeven moment toch gaan doen. En ik kwam dus al die liedjes tegen. En het liedje waar ik net mee opende, heet To End and Start Again, schreef ik in 1989. Het was een reactie op mijn kindertijd. Mijn ouders waren heel modern. Mijn moeder en vader werkten allebei. En we hadden iemand die kwam poetsen af en toe, mevrouw Hutte. En dat was ook mijn oppas. En mevrouw Hutte was een soort... Ja, ik weet niet eens of ze kon schrijven. En het was een beetje een mysterieus zigeunerachtige dame. En als ze dan last had van de arm, dan kwam ze met gedroogde palinghuid op mijn arm. Dat hielp er tegen. En mevrouw Hutte was een soort mysterie voor mij. En ik kon er ook niet echt zo mee communiceren. Maar ze was er wel altijd. En in 1989 ging ze dood. En ik kon die dag... Ik wist niet waar ik... Ik denk dat ik was zo'n 24... Ik wist niet goed waar ik met mijn emoties heen moest. En ik ben allemaal dingen gaan opschrijven die ik door die dag heen kwam. Dus dingen die ik door de dag heen tegenkwam. Op bierviltjes en op kafjes van schriftjes en op de krant. En later ben ik al die dingen bij elkaar gaan zetten. En het werd een soort vrije tekst waarin Nightmare on Elm Street en Marco van Basten elkaar tegenkwamen. Dat liedje deed ik net. Het volgende liedje is van een paar jaar later. Het is een liedje en het gaat over iemand die nuchter is geworden na jarenlang excessief drinken. En dan kijkt hoe die met zijn cynisme om moet gaan. Het liedje heet A Different Show.
some odd reason I am meeting her today. She takes my hand and says, are you okay? I tell her nowadays I'm in a different show. Sometimes I am so sober I think I even know what on earth is going on. Time. In fact, I think I didn't feel it all for a while. I was hiding in a bottle. I could be put on ice. Now I wish I wouldn't be so cynical or wise. And what on earth is going on? What on earth is going on? You're looking sad. What have I missed? What do we have? Is it something I did or something I said? Now what on earth is going on? Gisteren voor het eerst sinds tijden weer eens met de band op stap. Een van de bandjes waar ik in speel. Vroeger toen we 20 waren en op stap gingen, gingen mensen vertellen over alle wilde feestjes die ze de afgelopen dagen daarvoor hadden meegemaakt. En gisteren ging iedereen in de band opscheppen over hoe weinig die gedronken had in de afgelopen maanden. En vanmorgen gingen mensen allemaal dingen delen van heb je dit al gelezen, die documenteren over alcohol, zus en alcohol zo al gezien. En toen, dus iedereen liet even zien hoe actief en hoe goed hij daarmee bezig was, zeg maar, met het beperkt houden van de consumering. Toen heb ik in de groepsapp gevraagd of het brengen van lege flessen naar de glasbak ook niet telde. Daar kan je het dan zien. Dat liedje van net heette dus A Different Show. Het staat op een album dat in 1999 uitkwam. De plaat heette No Soap. Ik was inmiddels zelf mijn liedjes gaan zingen en dat op een podium gaan uitproberen. Ik heb toen eerst een jaar lang mijn caféoptredens gedaan om te kijken hoe dat moest met die liedjes. En gek genoeg. Heb ik dat liedje wat ik net deed nooit live gespeeld. Dus dit was de eerste keer in mijn leven dat ik het speel. En het zelf gaan zingen van die liedjes vond ik complex, maar het zette ook heel veel deuren open. Dit is een liedje uit 1998. Van net daarvoor. Het heet Cry. En ik heb het later in het Nederlands opgenomen als onder de titel Het is al laat. Maar ik doe het nu even in de originaal versie.
said we should be ending this before the night is true. First let us lay down and kiss like old couples do. I don't know what's good or bad, I'm looking right inside. Am I happy or am I sad? I'd like you to be mine. Made you cry. Oh, it made you cry. Welcome, kiss, goodbye. Made you cry. Oh, it made you cry. Opened up your eyes. To be close for an hour kiss. We'll be in a haze, baby, and I'll be in a mist. Takes more than a gentle breath to clear the air right now. Once again, I'm waiting for the rain to pour on down. Made you cry. Oh, it made you cry. It's welcome, kiss, goodbye. Made you cry. Oh, it made you cry. It opened up your eye. Tracking down old feelings, babe. This old road is paved with one too many heartaches to get somewhere anyhow. We've missed the point of no return. We're all around about. Say we're all around about. We're all around about. We're all around about. Made you cry. Made you cry, opened up your eyes and made you cry. Oh, it made you cry. It's welcome, kiss, goodbye. Heb gedaan voor het publiek. Ik zal het vandaag iets langer doen, beloof ik. Het bestond uit één lied. En ik was, even kijken, we zijn aanbeland in 2001 en ik heb een neef en die woont in Nashua, wat een stad is, een anderhalf uur rijden noord van Boston in Amerika. En hij had een keer wat liedjes van mij gehoord op plaats en zei, hey, je moet eigenlijk gewoon in Amerika komen spelen met die muziek. Hij woont daar al lang. En hij zei, bij mij in de buurt, in de café spelen ze die muziek ook. En ik zei, ja, maar hoe kom je daar in godsnaam? Hij zei, nou ja, ik ken wel wat mensen hier, ik kan wel eens informeren. En we hebben hier Borders Bookstore, dat was een keten van boekwinkels. En die hadden op vrijdagavond hadden ze singer-songwriter nights. En ik kan wel kijken of je daar wat kon doen, daar kreeg je zelfs nog geld voor. En toen zei ik van, kan mijn band ook mee? Zei, ja, ik wil best kijken of we dat ook voor elkaar krijgen. En toen hebben we subsidie aangevraagd bij de Stichting Nederlandse Popmuziek. En jawel, die kregen we. Moesten we laten zien dat het een beetje zinvol was geweest, onze reis daar. Dus we verzonnen wat recensies en een interview in de krant regelden met een advertentie. En
hadden een lokaal radiostation die een paar liedjes draaide. Dus we hadden maar aan het werken aan een carrière in Amerika. En we zouden gaan spelen in een club en die heette The Muse at the Grey Goose. Het was een beetje een vergelijkbaar initiatief als dit. En het was, we zouden daar gaan spelen met de band. Maar de eerste week was ik alleen en deed ik een aantal solo optredens. En Hein, mijn neef, die zei, we moeten eigenlijk even naar die tent toe gaan, want vanavond speelt hij, die kennen jullie vast, Janice Ian. Yeah. En die speelde en ik zei, hij zei, ik kan wel regelen dat je in de pauze een liedje kan doen. Zodat het gewoon vragen. Oké. En dus wij daarheen en nou, kennis maken met de eigenaar en de eigenaresse van de tent, kennis gemaakt met Janice Ian. Nou, die vond het ook best. Dus ik ging het podium op en ik denk dat ik alles wat ik in mijn leven ongeveer wist van muziek maken en spelen en optreden, belandde in dat ene liedje van 2,5 minuut. En ja, nou schep ik een precedent, want de mensen waren floored, zeiden ze na afloop. Ze vonden het geweldig. En er heeft zelfs, er was een recensent om Janice Ian te recenseren, die heeft vervolgens over mij een recensie geschreven. En die hele recensie was echt zo'n lap, ging over dat ene nummer en dat moment. Ik geloof dat ik het niet meer hoef te spelen. En het liedje heet The Chase. Het is niet eens een heel bijzonder liedje, maar het voelde als iets wat gezegd moest worden op dat moment daar. En het gaat eigenlijk over, het blijft actueel. Ik heb nu zelf kinderen, al de hele tijd. Maar die, het is een reflectie op het jagen naar succes en carrière. In our way, it's getting boring, it puts a strain. If you can't handle it, just take the pain. It ain't been easy anyway. We have been working, debating facts. We have been talking, promises and debts. Going back now from where I came, it ain't been easy anyway. It's about dreaming both night and days. It's about knowing all your childhood, what's the case.
ontdekking als je merkt dat dingen waar je niet makkelijk zo makkelijk over kletst, dan zou ik nog niet zeggen, want ik wil er eind van weg. Maar of dingen die je nog niet helemaal kan plaatsen en je voelt dat je die kan opschrijven en dan daar een vorm voor kan vinden waarmee je zelf eigenlijk een soort van onder controle kan krijgen. Tenminste, dat hoop je dan dat dat gebeurt, maar omdat je er steeds over nadenkt, het anders formuleert, het opnieuw formuleert, krijgen dingen vanzelf een andere plek in je herinneringen en in je hoofd. En dat is, voor mij is dat een hele helende bezigheid. Soms is het ook een verontrustende bezigheid, omdat als je helemaal eerlijk tegen jezelf bent, schrijf je ook wel eens dingen op waarvan je later denkt van, wil ik dit eigenlijk wel weten? En het is toch een milde vorm van exorcisme, dat zo beschrijven. En soms komt het gewoon goed van pas. Bijvoorbeeld toen mijn oma doodging en ik daar niet zo goed wist hoe ik daarmee om moest gaan. En zoals eigenlijk dat eerste liedje, is dit nog zo'n liedje wat terugkijkt op het leven van iemand anders. En daarmee het voor mij meer te bevatten maakte dat het voorbij was, dat leven. En het was mooi dat het gedaan was, het mocht voorbij zijn. Het liedje heet Lily Dear. En dat heb ik op een plaat gezet in 2001. En vlak na het overlijden van mijn oma. En daarvoor was mijn opa overleden, 3 maanden eerder. En ik heb het later vertaald in het Nederlands. Dus ik ga even kijken of ik de sprong kan maken en hem nu in het Nederlands kan spelen. En nog dan weer de tekst goed doen. Slaapt die vat ze niet. Stilte is haast hoorbaar, donker haast te zien. Leven heeft zijn tol geëist, wijsheid is haar kracht. Verhalen en gezichten houden hier bij haar de wacht. Haar hand omsluit een doosje met de schatten van haar tijd. Ze maakt ze niet meer open, raakt ze het nooit kwijt. Ze weet precies wanneer het was, scherper elk jaar. Een trouwring en een armband en een lokje gouden haar. Er is een wond, onpeilbaar diep. Al het schone wat ze vond, verhulde niet. Wat de tijd niet meer heelt. Een zwijgen dat ze nooit met die man deelt. Dat speelt. Haar bed is in een kamer met geen herinnering. Verbazingwekkend leeg, alsof er niets ooit aan vooraf ging. Ze hoeft er niet meer uit, het mag er allemaal zijn. Gebouwen en de auto's en de kinderen op het plein. Er is een mond, onpeilbaar diep. Al het mooie dat ze vond, verhulde niet. Wat de tijd niet meer heel. Zwijgen dat ze nooit met die man deelt. En zwijgen dat ze nooit met die man deelt. Van het kind dat speelt.